Opnieuw heeft een felle brand, ditmaal in Zeist, de voorpagina's van de kranten en het filmjournaal gehaald. Van het gebouwencomplex van de Evangelische Broedergemeente vrat het vuur, dat aangeblazen werd door een zware storm, de hele 150 meter lange zuidelijke vleugel weg, die in enkele uren veranderde in een geblakerde puinhoop. Brandweerkorpsen uit Zeist, Bilthoven, De Bilt, Soesterberg en Utrecht bestreden het vuur en waren de hele volgende dag nog druk met de nablussing bezig. De brand ontstond, vermoedelijk door kortsluiting, in een textielgroothandel die deel uitmaakt van het complex en waarvan de broederschap eigenaresse is. De Herrnhutters, zoals de leden van deze christelijke gemeenschap ook wel genoemd worden, wonen al meer dan 200 jaar in Zeist, waar ze in 1746 begonnen met de bouw van een broeder, een zuster en een weduwenhuis, gebouwen die een grote historische waarde kregen en die nu op de lijst van monumentenzorg voorkomen. Het is met name het broederhuis dat thans verwoest is, waardoor 30 gezinnen dakloos werden. De totale schade ligt in de buurt van 30 miljoen gulden. Reeds nu zijn er plannen om de uitgebrande vleugel spoedig te herstellen, waardoor het aanzicht van het fraaie Broederplein niet blijvend geschonden zal zijn.